Bouw van nieuwe hoogspanningslijn nu echt van start. Het is maandag 5 oktober. Dit is Zeeland Nu. Aanleg vertraagd door procedures. Scholieren vinden het maar zo-zo. En gered uit het Evoluon in Eindhoven. Dag dames en heren. De werkzaamheden aan de nieuwe hoogspanningslijn tussen Borselen en Rilland gaat vanaf vandaag verder. Om de lijn met van die hele grote hoge witte palen is veel te doen geweest. Van procederende omwonenden tot een aannemer die zich niet aan het contract hield. Het zorgt allemaal voor veel vertraging. De nieuwe hoogspanningslijn, ook wel 380 kV genoemd, loopt van Borselen naar Rilland. Hij wordt 48 kilometer lang. De lijn komt vlak langs Krabbedijken en dat is ook precies waar een aantal jaren geleden protest ontstond. We hebben echt gestreden voor de ondergrondse lijn. We hebben gestreden voor ons landschap, ons fraaie Zeeuwse landschap en daarin toch verloren. Ja, en dat is heel jammer. Een van de masten komt hier op deze aangelegde pier in het water te staan, zodat hij ver genoeg van de huidige hoogspanningslijn staat. De bewoners snappen nog steeds niet dat dat goedgekeurd is. Als die nu aan de andere kant van de dijk had gestaan, dan kon je in ieder geval nog gewoon een vrije blik over de Oosterschelde. En dan was het een stuk minder storend geweest. De lijn had dit jaar eigenlijk al klaar moeten zijn, maar voor Tennet kwamen er letterlijk wat kinken in de kabel. Want inwoners van Krabbedijken vochten de komst van de lijn langs hun dorp uit tot aan de Raad van State. Dat zorgde voor oponthoud. Later volgde nog gedoe met een aannemer die van de klus werd gehaald en de zoektocht naar een nieuwe. We hebben te doen met alle dingen die op ons pad komen en we gaan er nu alles aan doen om voorspoedig te bouwen en ook vooral veilig. Dus de afgelopen weken hebben we daarom de hele omgeving goed geïnformeerd en we hopen nu dus goed van start te gaan. De nieuwe masten komen er zo uit te zien. De lijn is nodig omdat de huidige verbinding vol is. Daardoor kan er geen onderhoud plaatsvinden en is er ook geen ruimte meer over om de toenemende hoeveelheid duurzame energie, zoals van windparken op zee, te vervoeren. Allewijn begrijpt dat, maar snapt nog steeds niet waarom het niet ondergronds kan. We kregen steeds te horen van Tennet van nee, het kan echt niet ondergronds. Het argument is dat we tijdsdruk hebben en we moeten gelijk aan de slag. Nou, het heeft 3 jaar geduurd omdat er dan ruzie is met een aannemer. Dus waar hebben we het over tijdsdruk? De nieuwe aannemers zijn vandaag begonnen met de bouw. Alleen is daar nog niet veel van te zien. Wij beginnen eerst met het aanleggen van de werkwegen. Aan het begin van het project zie je vooral dat er veel transportbewegingen op ons af zullen komen. Dus dat zal in eerste instantie even het grote verschil zijn ten opzichte van de rust die normaal natuurlijk op de lokale wegen hier zijn. De actievoerders kijken met gemengde gevoelens terug op een bewogen periode. Op zich heb ik me er al wel bij neergelegd. Je stelt je voor als je hier loopt met de hond dat er straks van die hele lelijke palen staan. En ja, dat vind ik gewoon echt jammer. Ook omdat het niet is voor een poosje, maar het is ook voor generaties na mij. Vanaf maart zal het Zeeuwse landschap echt veranderen. Dan worden de eerste masten opgebouwd. Leerlingen in Zeeuws-Vlaanderen moeten verplicht een mondkapje op, maar boven de Westerschelde blijft het bij een dringend advies. Veel leerlingen die niet voor de camera mochten, doen ze daarom niet op, aldus deze directeur. Morgen vroeg bij binnenkomst was er ongeveer de helft in dit gebouw die een mondkapje uit de tas haalde en hem netjes opzette. Bij de eerste pauze zag ik dat het wat minder werd. Je merkt de onderbouwleerlingen die pakken vrij snel zeg maar, zo'n mondkapje. Als ze zien dat de bovenbouwleerlingen het niet doen, dan zie je wel dat ze of afnemen of eventjes hier stoppen. Het Scheldebond zelf gaat mondkapjes niet verplichten. Kijk, als je het dwingend op gaat leggen, dan moet je het ook kunnen handhaven. En dat wordt een lastige, als bijvoorbeeld een halve klas zegt van, nou, we doen het niet. Ga je ze dan naar huis sturen? In Oostburg is vanochtend een nieuwe coronateststraat geopend. In totaal zijn daar vandaag 45 mensen getest. Volgens de GGD is het belangrijk dat er in West-Zeeuws-Vlaanderen nu ook een testmogelijkheid is. Omdat we toch merkten dat er in Zeeuws-Vlaanderen dat er maar 1 teststraat was en dat mensen toch wel wat bezwaar hadden tegen de afstand die ze moesten gaan afleggen. En dat daardoor ook de testbereidheid wat achterbleef.
De GGD hoopt dat er binnenkort meer testmateriaal beschikbaar komt, zodat er ook hier meer mensen getest kunnen worden. Daarnaast kijkt de GGD of er een extra testmogelijkheid kan komen op Tolen. De bestuurder die gisteravond op de A58 door de politie werd klemgereden, had harddrugs gebruikt. Hij reed zwalkend over de snelweg en negeerde stoptekens. De 35-jarige man uit Ossendrecht zit nu vast en wordt verhoord door de politie. Bij de actie werden zeker 5 politiewagens ingezet. Het plaatsen van struikelstenen in Vlissingen, Domburg en Veren loopt vertraging op. Het bedrijf in Berlijn dat de stenen maakt heeft zoveel aanvragen uit heel Europa dat er een achterstand is. Stichting Struikelstenen Zeeland had nog dit jaar alle stenen willen plaatsen, maar dat wordt nu halverwege volgend jaar. Struikelstenen liggen voor huizen waar in de Tweede Wereldoorlog Joden zijn weggevoerd naar concentratiekampen. Kunstmestfabrikant Yara in Sluiskil wil samen met windparkontwikkelaar Ørsted groene ammoniak gaan produceren. Met de energie van de windmolenparken op zee wordt groene waterstof gemaakt, die Yara daarna weer gebruikt voor de productie van ammoniak. Volgens de 2 bedrijven zou het project een CO2-besparing van 100.000 ton opleveren, wat overeenkomt met het van de straat halen van 50.000 auto's. Yara gebruikt de groene ammoniak onder meer voor de productie van groene meststoffen. Partijen hopen over 4 tot 5 jaar te starten met de productie. En tot 14 oktober kan iedereen meestemmen voor de verkiezing van de Zeeuwse streekproducent van het jaar. Streekproducten beleven een goed jaar. Vanwege corona hadden lokale winkels met lokale producten het druk. Om te stemmen, ga naar de site van het keurmerk Zeker Zeeuws, waar te kiezen is uit 140 Zeeuwse streekproducenten. Begin jaren 70 stond er in het Evoluon in Eindhoven een metershoge buizenconstructie die iets weg had van een elektriciteitsmast, maar ook wel van een beetje een dinosaurier. De Zenster, want zo heet het kunstwerk, is gebouwd in Kolijnsplaat en uiteindelijk door een Zeeuw gered. Nou, hier is de Zenster in deze werkplaats in elkaar gezet, gelast door de lokale mensen hier die hier al jaren hun constructiewerk deden. Na dat laswerk en na heel dat samenstellen van die constructie is die op het vliegtuig gezet naar Londen toe. En daar heeft de Poolse kunstenaar Ignatowicz de elektronica en de bewegingswerking erop gezet, waarna die vervolgens naar het Evoluon in Eindhoven weer teruggebracht is. Na 4 jaar in het Evoluon te hebben gestaan, werd de Zenster ontmanteld en teruggebracht naar Kolijnsplaat. De toenmalige directeur wilde de staalconstructie weggooien, maar door het ingrijpen van Erik Frenks werd dat voorkomen. Ik zei, nee, dat moet je niet doen. Dat is een kunstwerk. Dat heeft jarenlang in het Evoluon gestaan en dat is enthousiast ontvangen daar. Dus oké, toen hebben ze dat ding weer gedeeltelijk voor zover mogelijk opgebouwd en in de voortuin gezet hier van het bedrijf. Nou, hier heeft de Zenster gestaan. Ruim 3-4 jaar geleden heeft de Poolse universiteit hier lucht van gekregen. En die hebben verzocht om dat ding over te mogen nemen en helemaal in zijn oude staat te herstellen. De Zenster is inmiddels volledig gerestaureerd en in ere hersteld. Frank zou deze zomer naar Warschau gaan om hem te bekijken tijdens een tentoonstelling. Maar dat liep anders. Ik zou gegaan zijn, waar het niet dat de corona uitgebroken was. En we wilden per trein en dat was niet de mogelijkheid nu op het ogenblik om dat te doen. Hij moet het nu dus doen met alle filmpjes van de Zenster die te zien zijn via social media. En dat geeft hem veel voldoening. Ik ben blij dat hij weer in werking is. Dat hij weer de waarde heeft die hij had. Dus dat het niet alleen maar een statisch stuk staal was, maar dat hij ook weer reageert op. Want dat was in feite het doel van de kunstenaar. Het doet echt iets met je? Ja, zeker. Ja. Je raakt er zelfs emotioneel van. En hoe komt dat? Ja, omdat je er al zo lang mee bezig bent. Ik heb er veel tijd aan besteed. Ik had het ook zelf willen doen als het mogelijk was geweest. Ik heb ook geprobeerd om een ding hier weg te krijgen en in een soort stichting onder te brengen of zo. Maar dat ging door de omstandigheden ging dat niet. Ja. Maar je gaat echt nog wel een keer naar Polen? Ja, zeker weten. Ja. Ja. Het eerste weekend van oktober is traditiegetrouw het weekend van de kustmarathon. Dit jaar is er door corona geen marathon en dus geen duizenden mensen langs het parcours, geen muziek, geen vlaggen. Maar
Toch gingen er zaterdag tientallen hardlopers over het parcours van de kustmarathon. De meeste van hen vertrokken vanuit Burg-Aamstede en daar was het kustmarathongevoel zeker aanwezig. De marathon is voor ons heilig. Daar leven we mee en daar verheugen we ons op. Het is zoiets geweldigs, dat kan je niet geloven. Mijn zoon heeft meegelopen. Ja, en dan denken we nachher, zo'n dag zoals vandaag, we moeten er wat van maken. En dat doen we ook. Zij gaan het in ieder geval proberen. Groep 11, die mag nu vertrekken. Veel plezier. Na Burg-Aamstede is de eerste uitdaging de Oosterscheldekering. Het regent en er waait wat wind, maar de lopers hebben er zin in. Ja, uitloper is uitloper, hè. Dan gaat het parcours een aantal kilometers over het strand. En daarna is het omhoog aan de Duinstraat in Oostkapelle. En dat is een loodzwaar stuk, maar het is ook genieten. Gaat lekker. Ja, gaat best goed hè, of niet? Ja, dat gaat hartstikke goed. Ja? Het is heerlijk weer. Het gemakje. Ja, gewoon op het gemakje, maar het is toch best pittig, denk ik. Het is pittig inderdaad, maar daar komen we voor. Hè? Gaan we weer lekker verder, hè? Dan weer lekker verder, dan ben je over de helft volgens mij. Jawel, we zijn ruim over de helft. Dus. Ga lukken. Goh, fantastisch dat strand. Dat was het voor ons klaargelegd dan. Oh ja? Zo vlak, zo. Oh, hard op. Ja, hardstand. Ja. Oh, ja, makkelijk. Dat is toch niks voor jou geweest? Dat is gewoon niet zwaar genoeg. Nee. Net voor jou. Van Oost naar Westkapelle wordt het toch wat pittiger. In de duinen staat behoorlijk wat wind en dan is het afzien. Maar als de lopers dit punt voorbij zijn, is het nog maar een klein stukje naar de finish in Zoutelanden. Voor wie nog wat over heeft, het moment om het eruit te gooien. Ik zag u even een eindsprint trekken. Ja, ik heb heerlijk gelopen. Het was echt genieten. Het ging goed, beter dan alle andere jaren. Dus ik ben blij dat we hem zo hebben kunnen lopen nog. En zo kwamen tientallen lopers in Zoutelanden over de finish. Geen medaille en geen muziek, maar wel voldoening. Regen en nog eens regen vandaag. Al werd het vanmiddag op sommige plekken droog bij een gemiddelde temperatuur van 15 graden. Ja, de komende dagen die blijven helaas een beetje meer van hetzelfde. Al is al die regen na de warme zomer natuurlijk uitstekend voor het grondwaterpeil, zeggen de deskundigen. Straks blikken we terug op het festival van Zeeuws-Vlaanderen dit weekend. Jullie gaan weer eens een avondje uit. Inderdaad, ja. Ja, durft u het aan met de corona? Wij wachten al zodanig lang om nog eens een concert te kunnen meemaken. Hier verlangden we, dit hadden we nodig. Het heeft al lang geduurd. En dan is vanmiddag bekendgemaakt dat in Duinkerke in Frankrijk stoffelijke resten zijn gevonden van Johannes Hubertus Quist uit Tholen. Hij werd sinds juli 2004 vermist. De destijds 42-jarige Quist vertrok vanaf zijn werk en keerde niet terug. Zijn auto werd een week later bij Lyon teruggevonden, maar van hem ontbrak elk spoor. Omdat Quist internationaal als vermist is opgegeven, vond de Franse politie uiteindelijk een DNA-match. De familie van Johannes Quist is inmiddels op de hoogte gesteld. En tot zover deze Zeeland Nu. Kijk voor het laatste nieuws in Zeeland altijd op onze site en op onze app voor uw mobiel. Nog een hele prettige maandagavond en graag tot morgen.